Sander Akkerman van Oudegeer studeert Communication en Multimedia Design. Hij is handig met computers dus en ontdekt dat de eigen betellingskaart die de Hegeskwallen nou een in gebruik had, net goed beveiligd is. Deze kaart, met daarop zo'n €3, broeken we als voorbeeld. Ik lees nu mijn pasje op mijn kaartlezer. Vervolgens toets ik een commando in op mijn computer. Ik druk nu op enter. Op dit moment wordt het saldo weer opschreven. Nou, zet je zorgen, kaart succesvol opgeladen. Er is €10 bijgeschreven. Je kunt de kaart nu van de kaartlezer halen. De kaart wordt alle dagen gebruikt door de meer dan 10.000 studenten en de honderden personeelsleden van de NHL in Ljouwert. Om mij te betalen in de kantine, bij kopieermachines of boekwinkels. Ik ga er weer een tientje bij zetten. En ik ga nu zien of het tientje daadwerkelijk echt bijschreven is. En het goed is dat we nog €13 nog wat. We gaan nu in de kantine voor ongeveer €12-13 om broodjes te halen. Dus nou kerst voor Gees helje. Ik kan ook voor Gees halen, want op het moment dat mijn saldo op is, kan ik er weer opzetten met mijn laptop. Het is zo lekker als een ja. Akkerman zei geen misbruik maken te hebben van het lek. Van de morgen had er zijn bevindings verteld aan de NHL. Het is de kick om het te ontdekken en om er gewoon achter te komen en om te leren dat het een betaalsysteem, het is gewoon een betaalsysteem, enorm onveilig is. Nee, ik kan er geen misbruik van maken. Ik had 1 keer testen moeten. Dus ja, ik ga 1 keer gratis broodjes halen kind en dat is het. Dan ging ik net want ik wil mijn opleiding net op spel zetten. Zo dit ik mij orenpasjes kennen. Ja, als die passen dezelfde chip bevatten als deze kaart, en die kans is vrij groot, want vrijwel alle passen bevatten die chip, want het is een heel goedkope chip, dan is dat in principe mogelijk. Ja.